Wat is jouw functie dan? Wat kun je hier dan? Ik ben de ambassadeur van Friesland. En de ambassadeur van Friesland die moet zich op alle plakken in de wereld en in Nederland inzetten voor de belangen van Friesland. En dat jou dat niet begrijpt, dan spijt me dat geweldig. Maar dan moet je nog maar eens naar squallen waarom. Squallen we waarom, is jou? Ik het zijn. Clear. Ja, het gaat me net om wat ik vind, maar jij hebt een soort reacties van mensen die dan zeggen van, wat dat is nou mooier eigenlijk. En dus vandaar dat ik die vraag stel. Ja, maar dat is zo flauw, jongen. Ja. Je bent dwanen met de belangen van Friesland. En als ik net aan de belangen van Friesland werk, of het nou in Den Haag, in Brussel of hier in Sochi is, dan denk ik net goed in. Dat ik wel ben, ik doe het net goed. Dus ik ben daar klaar mee. Ik ga mijn eigen gang. Ik weet mijn eigen verantwoordelijkheid en dat is klaar mee. Succes. Dankjewel. Die irriteerde reactie weer terjochten, zat Jortsma Joert in een verklaring in Provinciale Steden. De journalist in kwestie die bleef maar hangen, doorgaan, hoe je het ook wilt formuleren, op het punt dat het een snoepreisje zou zijn. Hij begon ermee, hij eindigde ermee en op een buitengewoon suggestieve manier. Hij beweerde dat heel veel mensen van mening waren dat het een snoepreisje was en dat daar ook heel veel reacties over waren in Friesland. Tot op dat moment, ik zat in Sochi, maar ik heb wel contact hier, was dat nog helemaal niet aan de orde. Wol zei de commissaris dat hij in de toekomst beziekjes heel hem net zou uit de tinten lokken te litten. Nevens Jortsma had zijn lobbywerk in Rusland ook voortal wat opsmieten. Zo willen Zuid-Koreaan hier komen om te zien hoe het professionele reetrieden ompakt wordt. Ik hoop je dat ze komen, want dan kunnen we net alleen naar TIAL van we kunnen ook verbindingslessen maar uw HBO-onderwijs om te zeggen wat wij op dat moment nog als uitwerking kunnen doen.